Wat ben je hem hier aan het doen? Wij zijn trouwjurken aan het passen voor de lol. Dit is wat ik doe. Ik heb een mooi plekje hier in Wensum. En daar geef ik feestjes met trouwjurken voor de lol. Dus dit binnen een soort van verklaaifeestjes voor vrouwen? Zo kun je het zien. Een verkleedfeestje voor grote dames, voor prinsessen. Mensen die getrouwd zijn, maar 20 jaar geleden. En nu zeggen van nou, ik zou nog wel eens zo'n jurk aan willen. En die kunnen hier komen en voor de lol een trouwjurk passen. Oh, fantastisch. Dat zou je normaal nooit aandoen. Nee, nu wel. Heerlijk. Dus het is eigenlijk een soort herbeleving van de trouwdag. Dat zou het kunnen zijn, maar het is ook bedoeld voor mensen die er nooit getrouwd zijn. En dan duik je er gewoon doorheen. Helemaal? Zo, ja. Wat we doen is de mouwtjes erin. En hoe is het dan nou om weer eens zo'n jurk aan te hebben? Ja, wel heel leuk. Ja, ja. Dan maakt ze er een feestje van met z'n allen. Ja. Veel die speciaal in zo'n jurk? Ja, best wel. Ja, het veel onwas als die jurk aan heeft. Ja, veel ze wel vrouw. En? Is wat anders dan mijn eigen jurk? Nee, deze is van mij. Wat een prachtige jurk. Ja. Als ik nou steeds moest, dan zoek ik hem dus net weer uit Ziggy. Ik vind dit op zich volle maaier. Ja, dat is misschien ik de tijd. En maar in die tijd wie dit mooi. En ik hier mijn mem en squam mee mooi. Om uit te zieken. En dat mocht vanzelf ik net al te bleef, no? Ik heb 4,5 jaar in een grote bruidszaak gewerkt. En daar is de meest gestelde vraag door de mensen die mee waren altijd geweest van mag ik ook zo'n jurk aan? En vandaar dat ik op dit idee ben gekomen. Ik ben net zo goed Ik zei, ik vind krijg ik ben in een snoepwinkel. Mooie jurken hoor. Dat hij, ja, prachtig vind ik dat. Ik heb thuis net zoveel jurken en sokken mooi hebben natuurlijk in de kast hingen. Maar wat vies er zo verschrikkelijk leuk aan? Nou, gewoon om je even helemaal lekker op te tutten en een mooie grote jurk aan en ja, leuk. Ja, de verhoor is gewoon als het een jurk aan heeft. Dan opeens ga je de rug erop in, liet ze stapjes, elegante jurk wat ophouden, sluit je op. Dat ben je echt net bent, heeft echt net alle dagen. Vind ik geweldig, Het maakt het me heel gelukkig. Ik show je maar in je man. Dat klopt. Dat is Otto, mijn wederhelft. Die helpt mij met alles. Als we een feestje geven, dan stel ik hem altijd beschikbaar aan de hele groep. Als we wat willen drinken of wat dan ook, dan kunnen ze Otto roepen en die helpt. En dat wordt heel leuk gevonden in het algemeen.